De Rijn en benamelijk de harde wind van de oude dagen hebben het wetter in de Frieske boezem behoorlijk omheen gebracht. Om de vattersvaardiging dat het land net onderstroept is Vreetal het Hooglandgemaal in Staremon zetten en dat is Joet het Woudergemaal op een lemmer bijkwam. We hebben aardig ruimwetter voor de kiezen. De wind is nou en dan ongunstig, dat betekent dat we weinig wetter spuien kennen. En het wetter in de boezem dat komt stadig omheen. Hoe heeg is het wetter op dit stuit in de provincie? Nou, gemiddeld zitten we nu op min 43, maar door de wind kan dat aardig verschillen. Op sommige plekken is het wetter misschien wel te leeg, op andere plekken is het wetter te heeg, maar we zien altijd nooit gemiddelde. Gewoon wij luidt het Frieske pijl op min 52 NAP. En dat betekent dat het wetter op dit stuit aan 9 centimeter te heeg stiert. Hier toch moet ik verschillende keersloezen tegen die worden. Het gaat dan begelijks om de juiste sloes en de keersloes Gwaingeriep. Een uitzonderlijke situatie, want het is alweer 3 jaar dat het Woudergemaal voor heegwetter inzetten worden moest. Maar het is nederig. Beide gemalen kunnen ongeveer 10,5 centimeter op een dag verpompen. Maar ja, als er meer wetter bij komt dat we verpompen kunnen, dan gaat het wetter omheen. Dus het hangt van de situatie af. Wat is nou de planning voor hoe lang het Woudergemaal hier blijven? Nou, zoals we het nou verzorgen, dan draaien we in ieder geval ontemooi vreed. Als er meer wetter komt dan voorspeld wordt, dan is het misschien sneeuw en mogelijk sneeuw. Het omzetten van het klassieke gemaal brengt vaak een protte toeristen naar de lemmer. Toch wie er dit keer even zwaar dat het feest net trok in koer. We hebben in het Woudergemaal in de kelders hebben wij onverwacht asbest aangetroffen. Dat is de oude man die dat al hier saneert. Maar om wist te wijzen dat het gemaal veilig is voor het publiek, hebben we besloten om oude nacht luchtmonsters te nemen om te zien zitten nog eventueel asbestvezels in de lucht. Die werden gelukkig al hier schijn, er is net een vezel aangetroffen, dus het gemaal is weer veilig voor het publiek.